Hallo. Ja, weet je, ik was er sowieso van aan denken de afgelopen tijd. En, ik ben dan tot de conclusie gekomen dat ik het allemaal best heftig vond. En ik snapte het ook niet, weet je wel. Het ene moment sta je aan de top. En de andere moment vindt iedereen in één keer een tegendeel. Dus, ja, ik snap het gewoon niet. Zag je wat er gebeurde? Ik schoot helemaal vol. Maar goed. Dus ja, je kan je ook wel voorstellen dat mijn zelfvertrouwen echt... tot het nulpunt was gereduceerd. Door alles wat er gebeurd was. Maar goed, dus ik liep daar sowieso van na te denken. En ik denk, ja. Hoe ga ik dit herstellen, weet je wel? Hoe krijg ik weer al die veren in mijn reet die ik zo hard nodig heb? Hoe ga ik dat doen? Dus ik dacht erover, nou ja, dat duurde natuurlijk niet lang voordat ik weer met een geniaal plan kwam. Weet je wel. Ik dacht, weet je wat ik doe? Ik maak een leuke foto van mezelf. Ik maak een leuke foto van mezelf. Klik. Klik, klik, stoer, klik, klik, en die gooi ik online. Dan kan iedereen naast mezelf zien hoe lekker en tof ik wel niet ben. En dan kunnen mensen mij daar likes voor geven. Ja, dan is het zo weer gebeurd. Dan ben ik in ere hersteld, dacht ik. Maar ja, toen dacht ik, is dat niet een beetje sneu? Is dat niet een beetje zielig? Is dit nou wat er van je geworden is, Vincent? Nee, dacht ik. Nee. Jij kan beter. Kom op. Stop gewoon je pik in je bek. Net als vroeger, gewoon jezelf lekker pijpen. En maak daar dan een foto van, weet je. Een selfie 2.0. Dus ik denk, nou, die ga ik eens even hard maken. Nou ja, dat duurde even, moet ik eerlijk zeggen. Want dat zelfvertrouwen, ja, daar zat ik niet zo goed mee. Maar toen dat eenmaal gelukt was, ging ik in de zelfpijphouding. De welbekende zelfpijphouding. Jullie hadden wel bekend. Nou. Maar ik kon die hoek niet meer vinden. Ik ben niet meer zo lenig als toen. Dus ik kwam er niet bij. Ik denk, godverdomme, dacht ik. Heel mijn geniale plan naar de tyfus. Ik denk, gaat me lukken ook. Verdomme. Ik denk, weet je wat? Als ik hem nou alleen een kusje geef. Ik kwam er net niet bij. Ik denk, weet je wat ik doe? Alleen de tong. En dan lukte. Oh, ik was zo blij. Als een kind zo blij. Oh, dit wordt een fraaie selfie, dacht ik. Oh, lekker ongecompliceerd. Lekker van jezelf genieten. Oh, heerlijk. Heerlijk. Nou, en mensen. Toen had ik het.
Ik denk, godverdomme vent, wat ben jij geniaal. Jij komt terug aan de top. Weet je wat ik doe? Ik stop mijn vinger in mijn reet. Een driedubbele selfie. Oh, wat zou iedereen mij tof vinden, dacht ik. Op Insta. Daarbij. Nou, en dat is het verhaal hoe ik weer aan de top kwam.